Welkom allemaal bij Radio Perolas, de misschien wel kleinste tv-zender van de regio hier in het zuiden. En leuk dat iedereen weer binnen is. Om 9 uur is de lockdown begonnen. We moeten niet meer de straat op. Dus we kunnen nu vrolijk kijken naar Radio Perolas. En niet zomaar, want wij hebben hier vandaag de gast Françoise Oostwegel. Erg blij met jouw komst. Leuk dat je er bent. Hartstikke leuk. En we gaan dus luisteren naar jouw bonte verhaal, want je hebt toch een leven met vele facetten. En voor de mensen die jou niet kennen, je bent vooral actief in de designwereld. Hè? Dat is Klopt. eigenlijk hetgene wat je het meeste doet. Ja. Je bent designer, je maakt meubels, lampen en nog veel meer. Klopt. Ja, ik noem me altijd, ik ben een Dutch designer. Want dat is ook al een soort van lijn, een soort van kunststroming ook. Ik ben afgestudeerd in 2014 in de Kunstacademie Maastricht. Bij Product Design met Lamp Zuid. Daar ben ik redelijk bekend mee geworden, of daar kennen de meeste mensen mij van. Verder doe ik inderdaad ontwerpen op opdracht of eigen ontwerpen. Ik zit nu ongeveer op 15 ontwerpen die ik tot nu toe ontworpen heb na mijn afstuderen. Maar ik doe ook een beetje grafisch werk en ik heb mijn eigen winkel. Dus van alles inderdaad. Nou, je hebt het flink aangegrepen, want 15 ontwerpen, dat klinkt naar een overzichtelijk aantal. Maar een ontwerp, dat is niet zomaar iets, hè? Dat heeft wel even zijn tijd nodig. Dat heeft even zijn tijd nodig, vooral het ontwerpproces daarvan. Ja, je begint natuurlijk met nadenken en schetsen en bedenksels en verhalen. Vooral met de kunstacademie geleerd van bedenk eerst een verhaal dan het ontwerp. Maar ik was altijd eerst sneller. Ik was altijd eerst het ontwerp en toen dacht ik, nu moet ik nog een verhaal erbij. Oh. Dus, daar gaat het heel veel tijd en geld natuurlijk ook in zitten. Prototypes maken. Maar met verschillende stappen kom je eigenlijk, je begint met een ontwerp. Bijvoorbeeld Lamp Zuid was eigenlijk, zag er in het begin heel anders uit dan nu. Lamp Zuid noem je dat? Lamp Zuid. Lamp Zuid. We komen daar zo meteen daarop terug, maar dat is eigenlijk jouw meest bekende ontwerp, denk ik, geworden. Ja. Daar ben ik dus mee afgestudeerd. En de meeste, wat de mensen het verhaal erachter kennen, is dat ik toen heb meegedaan aan Dutch Design Week in Eindhoven. Daar heeft de Volkskrant mij gescout. Ik kwam daar toen in. Ja, dat vond ik natuurlijk hartstikke tof. En toen moest ik meteen inschrijven in de KVK. Want zij wilde het in het magazine met een foto van het product. Dat was natuurlijk super, want ik was net afgestudeerd. Ik dacht, we gaan kijken hoe dit loopt. In het diepe? In het diepe gegooid, maar meteen ingeschreven, KVK, CD'en bij Françoise Oostwegel. En toen kwam dat in januari op de deurmat. Ik had het opengeslagen en ik moest best wel een traantje laten, want ik dacht, wow, ik ben hier gewoon mee afgestudeerd. En ik sta nu gewoon meteen in de Volkskrant magazine. Ja. En toen heeft dat echt, is dat zo goed gaan lopen. En toen heb ik binnen een maand 50 verkocht. Dat vond ik toen ontzettend veel. En de eerste 50 heb ik toen zelf in mijn studentenkamer heb ik die toen gemaakt. Met hulp van anderen. En dat was een hele klus. Dat product ging zomaar opeens de deur uit. Zomaar, het is een beetje overkomen dan op dat moment. Ja. Je kon van tevoren niet overzien dat die publiciteit eruit zou rollen. Nee. Dus, maar je was in die tijd, je was met design bezig, maar je werd ook geïnspireerd door designers waar je tegenop zag, of toch in ieder geval door geïnspireerd werd. Zeker. Waar moet ik aan denken? Dat was voornamelijk Tom Dixon. Daar heb ik heel veel inspiratie uit gehaald. Die werkt ook heel mooi met eigenlijk die goudmetalen. Dus goud, zilver, koper. Doet hij veel mee, ook wat geometrische vormen. Maar ook Studio Drift. Dat is een heel bekend ontwerpduo in Nederland. Zij maken voornamelijk meer kunstobjecten. Dat is echt zo bijzonder wat zij maken. Maar ook in mijn inspiratie Ingo Mauer, dus Kruisherenhotel. Vooral bekend van zijn lampen, denk ik. Van zijn lampen, dus daar is eigenlijk denk ik een beetje de passie uitgekomen. Want dat vond ik toen zo bijzonder dat ik met mijn ouders toen mee kon in dat hele verhaal bij het ontwerp en de inrichting van het Kruisherenhotel. Want dat was natuurlijk het designhotel toen van Maastricht. Ja. En toen was ik... En nog?
ik was toen 15 pas. Oh ja. En nog natuurlijk. Ik was toen pas 15 en toen is eigenlijk een beetje ook die fascinatie gekomen, omdat ik ook met hun kon meekijken. En ik vond het toen zo bijzonder wat hij allemaal maakte en bedacht. Ook een beetje zo dat grappige, dat was ook een beetje Dutch design. Dat is ook een beetje, het heeft altijd een beetje een grappige twist. Ja. Je vertelde mij dat je ook heel geïnspireerd was door Charles en Ray Eames. Klopt. Die natuurlijk best wel bekend zijn in vele huiskamers, want die hebben toch ook een hele lange staat van dienst. Ja. Misschien vind je het leuk om eventjes naar een samengesteld filmpje te kijken van deze ontwerpers. Een ontwerperskoppel is het, hè? Ja. Dus ik zou zeggen, heren, start het maar eens eventjes in. Dan kunnen we even kijken. Charles and Ray Eames are ranked among the most important designers of the 20th century. In the early 40s, the Eameses were the first to be able to design and mass-produce molded plywood furniture with compound curves. In fact, their work came to the attention of the military early in World War II, and the Eameses were brought into the war effort to design molded plywood splints, stretchers, and airplane parts, the splints seen here in production. After the war, they continued their work in furniture design. To choose just 4 out of more than 100 Eames designs spread across 4 decades: the LCM Molded Plywood Chair, 1946, the Molded Plywood Screen, 1946, the Eames Lounge Chair and Ottoman, 1956, and the Chaise, 1968. In 1949, they built their own home as part of the Arts and Architecture magazine case study program. They lived there for the rest of their lives. The Eames House, as it is known today, is considered a classic of modern residential architecture and is the site of the Eames Foundation. Does design imply the idea of products that are necessarily useful? Yes, even though the use might be very subtle. Is it able to cooperate in the creation of works reserved solely for pleasure? Who would say that pleasure is not useful? Somebody asked Charles, do you focus on function or beauty? He said, why should I choose between my head and my heart? In stylistic terms, they were consummate art directors. They knew how to put things together. They had great kind of control of colour and form, how to compose situations and space. Nou, Françoise, dit is indrukwekkend wat die mensen gepresteerd hebben. Maar waar hebben wij nu eigenlijk naar gekeken? Wat kenmerkt hun design? Het is een beetje een introductie van wat hij natuurlijk in al die jaren gemaakt heeft. Qua materiaalkeus, de samenstelling, de vormen. Hij kiest niet per se uit dat het mooi moet uitzien, maar ook functioneel is. En dat heb ik ook een beetje in mijn ontwerpen. Dat het is... het moet ook mooi uitzien, maar het moet ook functioneel zijn. En dat zie je ook terug in het ontwerp van mijn loungestoel 4sta. En daar kun je dus ook op zitten en op liggen. Het heeft meerdere functies. Ja. En je kan het ook met verschillende materiaalkeuzes kan het ook gemaakt worden. Maar zijn kijk en zijn visie op design in die tijd, ja, dat is eigenlijk wel heel bijzonder, want het blijft ook tijdloos. Ja. Dus dat vind ik ook altijd wel kenmerkend aan hem. En dat is ook eigenlijk altijd knap wat je in een werk moet verwerken. Dat het dus een beetje tijdloos blijft. Ja. Dan heb je wel een mooi product neergezet. Het is ook een strijd tussen datgene wat je aan vorm wilt geven. Maar tegelijkertijd moet dat ook nog eens een keer door een heel productieproces heen. Ja. Op een maakbare manier. Is dat niet lastig? Dat je al designend niet precies weet wat je aan het doen bent voor de technici die er dadelijk mee aan de slag moeten? Ja. Dat was vooral in het begin van de Lamp Zuid vooral. Dat idee had ik dus in mijn hoofd, dus ik ben gaan tekenen. En toen heb ik het laten zien aan onze houtbewerker in de kunstacademie. Ik zeg, meneer, ik wil dit gaan maken, kan dit? En hij zei, nee, dat is onmogelijk. Die hoeken, hoe je dit wilt, die constructie, het gaat niet. Ik zo, niks is onmogelijk. Ja, toen ben ik omgedraaid en toen heb ik eigenlijk mijn netwerk ingeschakeld en dus gaan kijken van oké, hoe gaan we dit aanpakken? En een 3D gaan tekenen, gaan uittesten. Ja, dan ben je dus inderdaad heel wat stappen verder, maar ik vind, ja, niks is onmogelijk, dus... Gewoon ervoor gaan. Gewoon ervoor gaan en alles uitproberen. En dus eigenlijk met bijna alle ontwerpen die ik nu heb, het was in het begin altijd onmogelijk.
Maar toch staat het er. Ja, Dus, ja. Oké, nou dat is misschien ook wel het goede spanningsveld, dat je probeert het onmogelijke toch op een of andere redelijke manier bereikbaar te maken. We kunnen eens eventjes kijken hoe, we hebben wat plaatjes van jou in je atelier waar je aan het werk bent. Hier bijvoorbeeld, nou, dit is Lamp Zuid, zullen we maar zeggen. Dit is Lamp Zuid, maar dan wel meteen de meest gigantische variant daarvan, hè? Klopt, ja. Want hoe groot zijn deze dingen? Die zijn 1,85 meter. 1,85 meter, daar kun je dus, daar kun je wel een mens tuinhuisje. ja, precies, ja, een theehuisje, ja, maar dan 2. En die hangen nu in Kerkrade, denk ik? Ja, in Winselhof. Oh ja, ja. Daar hangen ze. En die doen daar dienst als lamp, als het ware. Ja, want dat precies. zijn er natuurlijk toch. Ja. Dat zijn wel projecten. Ja, Dus, dat was eigenlijk het meest bijzondere aan die lamp. Om te zien hoe die op die ware grootte zeg maar, gemaakt werd. En dan op een gegeven moment uit de vrachtwagen kwam. Ja, dat was wel echt heel bijzonder. Ja. Vooral, ik heb ze zelf gemaakt. Ja, dan zijn ze 1 meter, of dan zijn ze 1,75 meter. Ja. En dan komen ze die vrachtwagen uit en denk je echt, wow, dit is wel echt te gek. Ja, dus je moet ze nu laten maken door mensen die zich daarop hebben toegelegd. En zo werkt het uiteindelijk in de designwereld. Ja, nu doe ik eigenlijk alleen het ontwerpproces. Ja. En ik kijk ook mee naar het prototype, maar daarna heb ik wel vakmensen die het dan uiteindelijk gaan maken. Ja. Toen ik jou vroeg van, wat zou je mensen willen laten zien als inspirerend materiaal, toen viel ook het woord Jugendstil, want daar heb je ook iets mee. Ja. Eigenlijk ben je een alleseter, zou ik bijna zeggen, wat design betreft, want Jugendstil is weer iets heel anders als Charles en Ray Eames, bij wijze van spreken, maar het is ook een hele kenmerkende stijl in feite. En we vonden een video van het theater, of het operahuis in Barcelona. Misschien is het goed dat we daar eventjes naar gaan kijken om te zien hoe dat precies is vormgegeven. Ein hymnisches Gebäude, gebaut für den in der Volksseele verwurzelten Gesang, in dem sich musische Ideale mit politischen Ideen verbinden. Wie die Galionsfigur eines Schiffes ragt eine allegorische Skulptur in die Gassen Barcelonas. Heute ist die Fassade mit dem Eingangsbereich durch eine gläserne Wand gegen Umwelteinflüsse und Vandalismus geschützt. Mehr als 2000 Menschen finden in dem Konzertsaal Platz. Die Sonne beherrscht den Saal. Das zentrale Oberlicht wird selbst von der Sonne beschienen. Ein Kunstgriff mit Hintersinn. Ook zo'n voorbeeld van iets waarvan je denkt, dat kan gewoon niet. Glas en lood van die omvang boven in de koepel van dat concertgebouw. Maar dan komt dat er dus toch. Ja, niks is dus onmogelijk. Dat is eigenlijk de uitdaging. Ja. Gewoon ervoor gaan en zorgen dat het er komt. Hoe vind jij dat het Limburg afgaat in de designwereld? Want jij zit er nu zo'n tijdje in en om je heen doen mensen van alles. Ik zie allerlei designers met bijzondere dingen komen. Hoe kijk je daar tegenaan? Het is natuurlijk niet een hele grote markt, maar we hebben nu de Makers van Maastricht, daar zit ik nu ook bij, een platform waar alle creatieve mensen uit deze regio bij elkaar komen met hun ontwerpen. Dat is eigenlijk ook wel heel jammer, want ik was afgestudeerd en wat ga je dan doen? Hè? Iedereen vertrekt allemaal naar Amsterdam of naar het noorden. Dus dat zie je eigenlijk wel heel vaak gebeuren hier, dat mensen daar toch het gaan zoeken. Ja. Maar dat is zo zonde, want hier in Limburg is er zoveel te bieden eigenlijk. Dus vooral je zit hier dicht bij België, bij Duitsland. Ik merk ook in de winkel, want ik verkoop daar dus local design, dus van lokale ontwerpers ook. Niet alleen je eigen werk, maar ook van anderen? Gemixt, ja. Dus ik bied daar ook een platform voor local designers en jonge studenten die pas zijn afgestudeerd. Mm-hmm. Want ik weet zelf hoe moeilijk dat was in het begin. En dan merk ik gewoon dat mensen, de toeristen van België en Duitsland, dat juist zo uniek vinden om dan local design te kopen. Maar ik vind dat in Limburg, er zijn toch genoeg talent. Er is toch veel leuk werk wat gemaakt wordt en vooral heel divers.
Vooral op modegebied heel goed. Ja, toch ook wel sieraad ook. Ja. Het product soms iets minder, maar ja, ik mag niet klagen als Limburger, denk ik hier. Ja, we zien veel van Fashion Clash, die zijn Ja. heel actief op modegebied. Ja, Dat is natuurlijk wel precies. bijzonder. Zullen we ook wel een keertje hier uitnodigen, maar Mhm. toch erg te waarderen. Mark Meijers is bezig met spijkerstof en maakt daar nieuwe dingen van. Dat is ook wel interessant om te zien. Er zijn toch wel wat initiatieven die het schijnbaar onmogelijke mogelijk maken. Precies, ja. Er is genoeg te bieden hier en ook voor alle creatieve mensen zeker weten. En vooral makers van Maastricht. Het is gewoon heel mooi om te zien dat er zo'n platform is waar iedereen zich kan aanmelden. En ze hebben een goede webshop nu, dus ja, dat is echt top. Ja. Maar je hebt dus je eigen winkel in de Rechtstraat, geloof ik? Klopt. Sedille. Ja. Ja, een prachtige naam. Maar volgens mij moet je van mijn generatie zijn om te snappen wat dat is. Ja. Want ik neem aan dat jouw leeftijdgenoten, die moet je toch iedere keer uitleggen waar dat vandaan komt, of niet? Meestal wel, ja. Ja? Dus is van Françoise, mijn naam, en dan de C met dat vijfje. Dat heet een Sedille. Ja. Accent Sedille zal dat wel heten? Of? Ja, precies. Ja, zo heeft mijn vader dat uitgelegd. Toen dacht ik, dat is wel leuk om als naam te gebruiken. En niet per se iets met Oostwegel of Françoise. Dus, ja, dat is een absoluut design-element aan een letter. Ik denk dat ook de vormgevers van lettertypes natuurlijk ook wel eventjes stof tot nadenken hebben. Hoe doe je dat, weet je? Dus toch een heel apart aanhangseltje. Ja. Maar Sedille, mooi. En heel goed gevonden eigenlijk. Dus daar heb je het druk mee met de winkel. Wat sta je nou iedere dag in die winkel of hoe doe je dat? De winkel is open van woensdag tot zaterdag. Ik sta er inderdaad zelf. Meestal heb ik ook een stagiaire die mij uithelpt. Maar in principe sta ik er zelf. En ik ontwerp daar zelf ook. Dus het is een soort van werkplek en verkoopplek. Omdat ik ben het gestart 5 jaar geleden in de Minkeleerstraat. Want mensen wilden toch heel graag mijn producten zien. Alleen merk ik nu dat het online stuk ook veel beter gaat. Vooral natuurlijk in deze tijd. Maar mensen kennen mijn product natuurlijk al. Dus het wordt goed online verkocht. Maar de winkel is gewoon mooi om te laten zien. En ook om een platform te bieden aan andere ontwerpers. Ja. En ik vind het vooral erg leuk om daar vooral het local design neer te zetten. Een plek te geven. Ja. Mooi. Ja, toen ik jou vroeg van welke design en bouwstijlen, alles wat eigenlijk met vormgeving te maken heeft, fascineert jou. Toen noemde je ook het Bauhaus. Ja. En ik vind dat heel grappig, want dat is eigenlijk een stroming die natuurlijk, je bent volgens mij opgegroeid in een woning die daar sterk aan verwant is. Dat klopt wel, toch? Hè? Ja. Van Peuts. Jij bent opgegroeid in Houten Sint-Gerlach. Houten Sint-Gerlach, vlakbij het Château Sint-Gerlach. Klopt. En de woning heet Casablanca? Villa Casablanca. Villa Casablanca. Ik moet altijd meteen aan Humphrey Bogart denken, maar ik kom uit de filmwereld tussen, dan heb je daar andere associaties mee. Maar dat is natuurlijk wel dat zijn 2 panden naast elkaar, als ik me niet vergis. Ja. Heel mooi, heel strak. Misschien is het goed dat we eventjes gaan kijken naar een instart die we aandroegen die komt van de Open University. En dat is een soort animatiefilm die uitlegt wat Bauhaus eigenlijk is voor een stijl. Dus ik zou zeggen, mannen, laat maar eens even zien. Bauhaus was a new type of art school. Historically, European art academies taught each design subject separately. The Bauhaus offered foundation training in many art and design disciplines. They believed in variety. Understanding mass production was part of the curriculum, and the school sought to develop students who could unify art with craft while embracing new technology. It was also the beginning of the art school as an alternative way of life. Germany at that time was a pretty conservative place. And before the Nazis said "Nein" to the Bauhaus, it was arguably the most celebrated art school in the world. Bauhaus thinkers believed the world needed to be fundamentally rethought. Unnecessary ornamentation was out. Minimalism was in. Good design required simplicity and geometric purity. One of the best-known icons of Bauhaus design is the cantilevered chair. Designed by someone named Breuer, it was inspired by the steel tubes of his bicycle, and ultimately led to the first lightweight, mass-produced metal chair. Despite his success, Breuer concluded that eventually chairs would become obsolete, and everyone would soon be sitting on supportive columns of air. Bauhaus was all about innovation and inspiration. Ja, grappig.
Die man die dacht dus dat wij op een luchtkolom zouden gaan zitten en dat we geen stoelen meer nodig hadden. Ja, leuk bedacht, maar nog niet helemaal de realiteit. Maar ja, niets is onmogelijk, weten we inmiddels. Dus je weet niet wat ons nog te wachten staat. Het is natuurlijk een hele strakke stijl eigenlijk. Een hele ondaan van alle ornamenten. Alles is strak gemaakt. Ja, ik vond vooral de stijl van Bauhaus, dat geometrische, dus dat strakke, dat minimalistische, dat sprak mij wel heel erg aan. Beetje meer dat puurachtig. Dat zie je ook wel terug in mijn ontwerpen, vooral die strakke vormen ook. Ook in de vaas die ik ontworpen heb, die is helemaal van wit porselein. Die heeft eigenlijk de vorm van de lamp, maar dan omgedraaid, dus die is ook helemaal strak. Dus Bauhaus is eigenlijk wel een van de kunststromingen wat ik ook wel echt heel interessant vond. Ja. Zij integreren eigenlijk verschillende denkbeelden in het uiteindelijke design. Ja. En dat leidt natuurlijk tot bijzondere combinaties. Ja, precies. In feite ben je een beetje opgegroeid in een woning die daar dus aan doet denken. Ja. Heb je dat ook zo ervaren? De strakheid, het ornamentloze of... Aan de buitenkant zou je zeggen van wel, maar mijn vader is een goede verzamelaar. Oh ja. Dus het huis was altijd goed gevuld. Ja, Dus met inspirerende dingen. heel veel inspirerende dingen. Ja. Lijkt mij toch ook best wel een aparte plek om op te groeien, want dat is natuurlijk toch een beetje een, laten we zeggen, niet stedelijke omgeving daar. Dus je moet de prikkels moet je echt zelf naar binnen dragen, anders dan zijn ze er misschien niet. Viel wel mee eigenlijk. Ik kreeg overal prikkels vandaan, want mijn ouders namen me overal mee naartoe. Dus we hebben veel gezien, veel van de wereld gezien. Dus goed kunnen ontwikkelen. Ja. En dus ook thuis wel alle ruimte gehad om te doen wat je wou, want dat moet ook kunnen. Ja. Ik heb veel verschillende dingen eerst nog gedaan. Vooral, ik heb ook nog sportacademie gedaan. Ik wilde eerst golfacademie heb ik gedaan, dus ik wilde eerst golfpro worden. Wow. Dus dat is weer totaal iets anders. En toen toch weer naar de kunstacademie gegaan. Ik heb altijd geschilderd, maar ook heel erg sportief altijd geweest. Dus ik vond beide altijd leuk. Mijn ouders hadden gewoon zoiets van... We laten het maar doen, kijk maar waar het talent zit. Maar de horeca, het is met de paplepel ook naar binnen gebracht. Dus de horeca heeft mij ook altijd heel erg geïnteresseerd. Maar goed, mijn broer, die ging voor de grote taak om in de schaduw van je vader het bedrijf over te nemen. En dat doet hij hartstikke goed. Dus ik heb altijd inspiratie voor kunst gehad, schilderkunst. Dat is eigenlijk, daar hebben ze mij ook heel vrij in gelaten. En ik denk dat mijn vader en mijn moeder zijn allebei ook heel erg creatief. En dat is ook iets wat heel belangrijk is. Ook, dat het gestimuleerd wordt door ouders bij de kinderen. Ja, zeker. Ja. Intussen ben je toch ook nog steeds actief, ook voor het bedrijf van je vader. Je bent er nog altijd bij betrokken. Ja, ik werk voor het familiebedrijf nog altijd. Het is natuurlijk lastig om zoiets los te laten als je er ook in op bent gegroeid. Mm-hmm. En ik vind het ook mooi om van dichtbij te zien hoe mijn broer het allemaal doet. Ja. Want die heeft het natuurlijk pas overgenomen in januari vorig jaar. Ongelooflijk dat die corona meteen als een bom is ingeslagen en hem natuurlijk ook heeft moeten verlammen in omzet en al datgene wat je eigenlijk wil. Ja. Met restaurants en met hotels gaat het nog enigszins, maar dat lijkt me ook lastig. Dus. Nee, dat is echt een vreselijke start voor hem geweest. Ja. Maar hij doet het hartstikke goed en hij zet overal zijn schouders eronder. Dus ik vind het heel knap om dat zo te zien, hoe hij er eigenlijk voor gaat. Ook denk ik omdat het inderdaad echt een familiebedrijf is en je doet er alles aan om het staande te houden. Wat doe jij binnen het bedrijf? Ik doe eigenlijk alles wat met creativiteit te maken heeft. Dus ik help mee in de inrichting. Dus als er nieuwe inrichting moet voor restaurants of hotelkamers, badkamers. Dus daar help ik in mee, maar ook een stukje grafisch aspect. Dus ik ontwerp de wijnetikettes van Camille Le Verger de Camille. Dat is ons eigen huismerk, wijnmerk, maar ook honing, jams. En ik doe een stukje kunst ook. Ook in het kruisheren bepaal ik wat er
te hangen, wat er op de muren komt te hangen. Of Dus de in verzamelaar die je vader ooit was, ja, die zal die nog wel zijn, maar Nog die, altijd. dat neem jij ook een beetje mee Ja. over eigenlijk, Ja. omdat je de keuzes maakt van wat gaan we hier hangen en wat gaan we hier Precies, doen. ja. Dus dat aspect neem ik ook een beetje van mijn vader over. Oké, Exposities. maar daar ben je ook nog dus een dag per week mee bezig? Of 2 dagen. doe 2 ik dat, dagen? Oh ja, jee. 2 dagen in het de weekend, week. zeg maar. Zo ongeveer. Ja. Ja, dus 2 dagen in de week doe ik die dan ook Jeetje, nog. Dus, ja, dat is een hele actieve hoeveelheid. Kijk, moet je zien, je krijgt gezelschap. Dat is onze huishond Max. Die heeft zijn dutje gedaan. We gaan zien hoe hij zich gedraagt. Ik hoop dat hij een beetje netjes blijft, want hij heeft wat bijzondere eigenschappen, zullen we maar zeggen. Wat mooi. Ja, maar dus ja, dat is natuurlijk wel een hele bijzondere manier, kijk, daar heb je dan, om op te groeien in een wereld. Want ja, jullie hadden ook wel bijzondere gasten op bezoek af en toe natuurlijk. Klopt. Ik kan me een foto herinneren dat jij met zo ongeveer Mick tussen Jagger. Keith Richards en Mick Jagger in staat. Ja. Ja, Ja, klopt. dat gebeurt ook niet iedere, nou ja, ik weet niet hoe oud je toen was, maar dan 20 of zo? Ja, nee, hoe lang is dat nu geleden? Ik denk dat ik een jaar of 24 was. Oh ja, ja. 5 jaar geleden is het 25. Is dat 5 jaar geleden pas? Nou, oké, Denk ik, of iets whatever. langer. Maar Ja. ja, de heren Ja. waren al enigszins op leeftijd, zullen we maar zeggen, maar nog Ja. altijd, het waren echt Keith Richards en Mick Jagger. Ja, dat was echt heel bijzonder. Ja. Vooral omdat, ja, je weet dat zijn natuurlijk zo een bekende, wereldwijd artiesten. En ja, dan staan ze zo dichtbij je, maar ze zijn ook heel normaal natuurlijk. Ja, En mijn vader vond het natuurlijk wel heel prachtig om hun een rondleiding te geven in de kerk. Dus dat stukje zijn we ook meegelopen en ja, dat was wel heel bijzonder. Ja. geweldig. Maar ja, zo had je prins Willem-Alexander, komt Ook. af en toe over de vloer, geloof ik. Ja, klopt. Er is een hele bekende Nederlandse schrijver die bij jullie ongeveer, nou zeg maar een half jaar, ieder keer een half jaar verbleef of zoiets in die geest. Ja, en natuurlijk- Meneer Van der Heijden, geloof ik. Ja, klopt, inderdaad. En Ja. Toon Hermans is ook Oh. altijd heel vaak bij ons te gast geweest. Oh jee. Meneer waar- Bush. Ook, Meneer ja, Bush, dat ja. was heel bijzonder. Ja. En een van mijn grootste, of waar ik vroeger vooral heel fan van was Robbie Williams. Die was Oh ook ja, natuurlijk kijk. met Pinkpop. Die zou ik weer vergeten, maar die was er dus ook. Ja, dus Oh, ja, geweldig. we hebben veel mooie gasten kunnen ontvangen. Ja. Jeetje, maar dat is toch eigenlijk heel uitzonderlijk om zo'n jeugd te hebben en dat allemaal te mogen meemaken. Ja, dat Ja. is ook heel bijzonder. Maar het is ook wel, mijn ouders hebben me ook wel heel, wel goed opgevoed. Zo, allebei de voeten op de grond. Dus heel normaal opgevoed. En het was voor mij niet dat ik zoiets had van, Dat je ging zweven daardoor of zo. ik denk het niet. Nee. Of dat gevoel had ik niet in ieder Ja. geval. Dus, Nee, dat zijn ook allemaal gewoon mensen natuurlijk Precies, met een ja. alledaagse zorgjes en dat hoort er gewoon bij. Maar intussen maak je het wel mee allemaal, dat is natuurlijk precies. toch wel heel ja, bijzonder. dat is wel heel bijzonder. Ja. Ja. Vooral als je erop terugkijkt, dan denk je, oh ja, dat is toch wel heel veel al meegemaakt op zo'n jonge leeftijd. Ja. Ja. Dus heeft Mick Jagger nu jouw lamp op zijn slaapkamer hangen Wie of, weet, of niet? ik hoop Oh ja, je weet het Ik niet. kreeg hem niet in de privéjet erbij. Oh, Die ja, was al ja. vol. Oké. Nou ja, maar het is wel heel bijzonder om in zo'n setting op te Ja. groeien. Maar heeft dat ook niet een schaduwzijde? Dat schaduwzijde, laat ik zo zeggen, dat compliceert ook een beetje. Want jouw vader is ongeveer wereldberoemd in ieder geval, de rest van Nederland ook wel, maar ook in ieder geval in Limburg. En dan moet jij uitleggen wie je bent. Ja, het is meestal inderdaad als ik zeg, nou, ik ben Françoise Oostwegel, dan is het zo van Oostwegel, van Camille Oostwegel, dus ik vul altijd maar alvast in. Ja. Aan de ene kant is het natuurlijk wel ook heel prettig, want het is natuurlijk een groot netwerk waar ik in zit. Maar soms inderdaad is het ook wel vervelend, of ja, niet vervelend, maar er wordt meteen al over mijn vader gesproken of over het familiebedrijf. En er wordt dan weer niet zozeer meer naar mijn... Datgene wat jou vormt en wat jou Inderdaad. bezighoudt. Ja. Het gaat een beetje eroverheen, zal ik maar zeggen. Ja, het overheerst Ja. dan. Maar ik denk dat ik wel al een goede stempel heb gezet. Dus, Ja. Nou, als je de eigen wijsheid van hem hebt georven, dan kun je het net zo ver brengen natuurlijk. Want hij is ook iemand die heel erg weet wat hij wil. Ja. En daar natuurlijk ook voor gaat. Oh jee, Max gaat helemaal op drift. We gaan het zien. Wat is er nu? Kijk, Oh. het is echt vreselijk. Hij buurt bij iedereen. Maar ga maar zitten, jongen. gezellig. Ja.
Dus nee, maar ik kan me wel voorstellen dat zoiets impact heeft en dat het ook, het schept kansen, maar het heeft natuurlijk ook het feit dat mensen al bijna mening over je hebben, of toch in ieder geval iets van je denken te weten voordat je überhaupt zelf iets hebt kunnen zeggen. Ja, dat is soms frustrerend, maar goed, ik ben erin opgegroeid en het zij zo. En ik ben er ook heel erg ook dankbaar voor, want ja, wat ik al zei, daardoor heb ik wel een heel groot netwerk. En ook hetgene wat in mijn vader zit ondernemen, heeft hij mij wel goed geleerd eigenlijk. Dus, en jouw moeder ook, hè? Zij is ook heel down to earth en weet heel precies hoe de wereld in elkaar zit. Dus ik denk dat het wel 2 mensen zijn waar je veel van leren kunt. Ja, mijn moeder is ook echt een groot reclamebord voor mij. Ze maakt altijd reclame bij iedereen voor mij. Ze is hartstikke goed altijd bezig. Dus, en ook heel creatief. Dus. Maar ja, jij dacht, ik heb mijn handen goed vol. Ik ben bezig met design, met het bedrijf van mijn broer die verder moet. En je vader waarschijnlijk ook nog in betrokken is. Maar in ieder geval, dat kost ook een hele hoop tijd. Maar intussen heb jij nog eventjes het moederschap op je genomen. Klopt, ja. Hoe is dat gelopen? Want dat is allemaal nog maar sinds pas. Klopt. Ik ben 3 december bevallen van mijn zoon Olivier. Dus dat is inderdaad 3 maanden geleden. Daar zien we een plaatje van hem met jou aan de rechterkant. En ja, ik kon het niet laten om links toch eventjes de babykamer erbij te laten zien. Want die heb je zelf ook gedesigned. Ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk om zoiets te ontwerpen en daar ook tekeningen voor te maken. Daar heb ik aquarellen voor gemaakt. Ja, kijk hier. Ja. Ja. Dat doe je ook niet. Je hebt natuurlijk kunstacademie gedaan, maar dat wil niet zeggen dat je dan zomaar tekenen en aquarelleren kunt, maar dat kun je dus ook. Ja, dat is eigenlijk ook van mijn passies om te doen, het schilderen en het aquarellen. Dus eigenlijk in mijn zwangerschapstijd plus coronatijd, dan was het allemaal een stuk rustiger. Dus had ik tijd om dat weer op te pakken. En ja, het werd heel goed opgepakt ook door anderen, dus er kwamen ook wel wat opdrachten uit. Dus dat was eigenlijk hartstikke leuk om te doen. En inderdaad prachtig. Ook voor de kinderkamer. Maar het is ook echt ambachtelijk knap gedaan. Het is toch echt wel een goed geaquarelleerde olifant. Waarvan ik me afvraag, aquarelleren is een van de lastigste vormen van schetsen en tekenen natuurlijk. Het is zo met aquarel, als het erop zit, zit het erop. Ja. En dan gaat het er niet meer af. Dus je moet het wel meteen... Het moet meteen goed. Je kan er niet nog een keer overheen. Dus het is inderdaad wel een stukje moeilijke ambacht. Ja. Maar ik vond het wel echt hartstikke leuk om dit soort werken te maken. Maar nu, dat moederschap, wat heeft jou dat nog meer gebracht? Want het lijkt me ook wel eventjes een nieuwe mindset in je hele leven. Ik bedoel... je hebt natuurlijk oeverloos veel uren in je design gestoken en in het werken, het opzetten van een winkel, maar opeens is daar Olivier. Hoe doe je dat? Dat was wel in het begin natuurlijk wel even spannend, want inderdaad wat u zegt, ik had een eigen zaak, of ik heb een eigen zaak, de winkel, voor het familiebedrijf, ik was erg druk. En dan heb je toch wel even maanden de tijd om daarover na te denken, hoe ga ik dat indelen? Ja. Maar goed... Ja, het blijft lastig natuurlijk, want de geboorte komt, je leeft echt in een soort van bubbel. Mm-hmm. Vooral ook als jonge ondernemer. Het was ook nog eens in een decembermaand. Ontzettend druk voor ons allebei, voor mijn man ook, want die heeft de horecazaak. Maar door corona is dat natuurlijk ook anders gelopen. Ja. Waardoor hij wel wat meer tijd had. Dus daar ben ik wel echt heel blij mee. Dat toen in die periode zo... Een soort vaderschapsverlof tegen wil en dank, zeg maar. Ja, maar goed, voor mij... het ging gewoon door. Omdat ik natuurlijk online verkoop had. Mijn mails gingen door. Ja. En in die tijd... dit was natuurlijk in de decembermaand. Ja, dat was natuurlijk ontzettend druk. Dus dat kwam er ook nog dan bij kijken. Maar dan moet je een soort van evenwicht en balans vinden. Ja. En dat is wel goed gelukt, gelukkig. Ja. Maar je leeft toch wel als jonge moeder in een bubbel van de geboorte en het overleven. En meer van, je bent zo met je kind bezig van, is het gevoed, heeft het geschoond, moet het slapen? En daarnaast inderdaad ook nog het werken. Maar ik ben sowieso, je blijft eigenlijk werken. Je hebt niet echt zwangerschapsverlof, want met een eigen zaak kan het eigenlijk bijna niet.
Maar dat is ook niet erg, want daarom ben je ook ondernemer en heb je een eigen zaak. Ja. Je zal toch nooit stoppen. Is ook je blik op de wereld een beetje veranderd door het moederschap? Ja. De verantwoordelijkheid die erbij komt? Of? Wel anders, ja. Het is zeker een verantwoordelijkheid die erbij komt kijken. Ook naar het ontwerpen toe, duurzaamheid. Je gaat toch anders kijken naar de wereld en je moet toch een andere wereld neer gaan zetten voor je kinderen. Ja, dat zij ook nog, laat ik maar zeggen, een gezonde, goede toekomst hebben. Ja. En hun kinderen misschien ook weer. Dus je moet wel wat moois kunnen achterlaten. Ja. En hoe ga je dat doen? Moeilijke vraag. Ja, goed. Hoe ga je dat doen? Ik denk dat iedereen een beetje meer duurzamer moet gaan leven. Zelf rijd ik nu 100% elektrisch. Oh, wat goed. Dat is al hartstikke goed. Ja. Maar ik heb ook een ontwerp wat duurzaam is. Dat is gemaakt van een recycled product. Dus zero waste. Dat zijn 2 producten die ik nu heb. Dat zijn theelichten die gemaakt worden van het restmateriaal van Lamp Zuid. Want daar kwam best wel wat restmateriaal vanaf. En toen had ik zoiets, daar moet ook nog iets moois mee gedaan en gemaakt worden. En dan heb ik lamp Trico. Trico, dat zegt het eigenlijk al voor de Maastricht. Een lampentrico. Dat is deze lamp die we hier zien. Als je, tenminste rechts, dat is een lamp die is dan van stof gemaakt, denk ik, of niet? Ja, die is, zo zie je dat wel inderdaad, alsof het van stof gemaakt is. Maar het zijn truien van de kringloop. Daar zijn stukken van geknipt, vierkante stukken. En dat is verhard met biopolymeer, dat is biologisch afbreekbaar plastic. Dat is zo daar overheen gegoten en daarna is het weer verhard. En dat wordt daarna weer vacuüm getrokken in een mal. En daardoor is die lamp dus ontstaan. Maar het mooie daarvan is dat als doordat die vacuüm getrokken is, komt het licht daar heel mooi doorheen, omdat het van een gebreide trui is. Dat zie je inderdaad links en rechts inderdaad al die stukken daarvan, van verschillende truien en stoffen. Ja. Dus wordt die in feite gemaakt op die foto rechts. Hè? Dus in feite, daar krijgt hij een soort, is dat epoxy of hoe doe je dat precies? Ja, dat is zeg maar dat biopolymeer, dat is biologisch afbreekbaar plastic. Dat wordt dan daar overheen gegoten en daarna wordt het verhard. En dan wordt het weer verwarmd en dus in die vorm vacuüm getrokken. Maar dus elke keer is het ook een heel unieke lamp, want het is ook elke keer een nieuwe trui. Ja. Dus je hebt nooit dezelfde lamp, ook nog eens een keer. Dus alles wordt weer opnieuw gebruikt eigenlijk. Dus van trui naar lamp. Ja. Zo was het met jouw lamp eigenlijk ook. Die komt ook van een vorm die al bestond. Of had je die vorm zelf bedacht? Dat is eigenlijk afgeleid van de mijnwerkerslampen en de vakwerkhuizen. Daarom heet het ook Lamp Zuid. Ik heb me echt gericht op Zuid-Limburg. Als afstudeerproject ook. Ik wil er toch iets mee doen, want ik kom hier ook vandaan. Ja. En vooral dat koper, de vormen ook die spijlen, een beetje van de vakwerkhuizen. Daar komt het eigenlijk een beetje vandaan. Ja. Dus ik zoek altijd wel een mooi verhaal achter een product. Ja, maar in feite, dit product is ontstaan uit het verhaal zelf, denk ik. Want je kunt dat niet in omgekeerde volgorde per ongeluk zo maken, lijkt mij. Nee. Maar een mijnwerkslamp heeft inderdaad ook die konische vorm. En dat is ook een icoon eigenlijk van deze streek natuurlijk, voor degenen die hier zijn opgegroeid. Maar je hebt dat in een soort hout, heb je dat uitgevoerd? Klopt, het is verschillende houtsoorten. Mijn afstudeerproject is dan van eiken met koper. Maar ik heb ook notenhout, zwart wenge. En de binnenkante is met koper, goud en zilver. Ja. Dus dat maakt eigenlijk een hele bijzondere reflectie van die hoeken. Als je hem aandoet en dat is hoe dichter op het plafond, krijg je een hele mooie reflectie. Dus het is ook nog een dubbel mooi effect. Ja. En vooral, je kan hem dus 2 functies heeft het ook. Dus je kan hem ophangen, maar je kan hem dus ook meenemen, net zoals een mijnwerkerslampje. Oh ja, natuurlijk. Ja. Of in de grotten van Maastricht, hè, want daar lopen ze ook met mijnwerkerslampen natuurlijk. Dus in feite zijn je roots onuitputtelijk. Want als je het op deze manier ontwerpt, dan kom je steeds tot nieuwe dingen, lijkt mij. Heb je grote ambities voor je, waarvan je denkt van, ik zou wel eens op een bepaald thema door willen?
Nou ja, ik heb altijd gezegd, ik wilde altijd een bekend Dutch designer worden. Ik had altijd heel veel voorbeelden, zoals een Tom Dixon of Studio Drift, Marcel Wanders. Oh ja. Maar goed, dat ziet er nu inderdaad iets anders uit, omdat ik nu natuurlijk ook een kind heb. En ja, dat neemt ook heel veel tijd in beslag. Ja. Dus ja, je moet ook goed kunnen plannen. Vooral... En delegeren? Ja, dus ik heb wel, ja, ik blijf natuurlijk doorontwerpen. Ook tijdens de zwangerschap heb ik een nieuw ontwerp bedacht ook. Wow. Een mooi nieuw tableau zijn we nu mee bezig. Dat staat eigenlijk nog echt in de kinderschoenen. Ja. Want het is nog een prototype, hebben we daarvan gemaakt. Ja, die foto's van het tableau, die hebben we. Dat is het tableau waarin je ook is in feite zoals dit tafeltje, bij wijze van spreken, waar je glazen op kunt zetten. Gebruik je dit als dienblad, maar ook als tableau. Hier kunnen we het zien. Deze collega van jou, neem ik aan dat het is, die loopt hier met het tableau in de achtergrond staan de voetjes. Ja, klopt. Hoe heb je dat precies gemaakt? Want dat is ook een vrij bijzonder ding. Ja, dat is ook met epoxy en bladgoud. Want ik heb toch altijd iets met die metalen met goud. Ja. En daaromheen is ook weer eikenhout. Oh ja. Kijk, kun je dat heel goed zien. Ja. Ik had altijd in mijn hoofd, ik wilde toch wel weer iets maken met 2 functies. En een tableau vond ik wel een mooie aansluiting weer op de rest van mijn producten. Je ziet ook die vorm daar weer in terug, ook weer dat goud. Ja. Dus het is eigenlijk weer een mooie aansluiting op mijn lijn eigenlijk. Ja, en dan houtmateriaal, dat eiken is natuurlijk onverwoestbaar Limburgs. Ik bedoel, dat kennen we hier wel van het vakwerk gebeuren. Ja. En ik werk ook heel graag inderdaad met die natuurlijke materialen. Ja. Maar het is nog een prototype. Dus ja, dat is, het staat nog echt in de kinderschoenen, dus we zijn het nu aan het doorontwikkelen. Ja. Dus hopelijk komt het snel op de markt. Een beetje ontstaan uit de restmaterialen van de lampen, of niet? Of is dat te kort door de bocht? Nee, dat zou je inderdaad ook wel kunnen zeggen. Want inderdaad, wat u zegt, en dat zei ik ook de vorige keer, er blijft gewoon heel veel over. En het is heel mooi om daar weer nieuwe dingen van te maken. Zodat er eigenlijk echt zero waste is. Dus, ja, hoe doe je dat? Zero waste, je gebruikt verschillende materialen, dus zou je het ooit weer uit elkaar willen halen, dan moet je ze van elkaar scheiden natuurlijk, maar dat lijkt me niet heel moeilijk. Maar je bent wel echt bezig met hoe je het circulair kunt maken. Dat is toch, ik denk dat daar iedereen wel langzaam mee bezig is, of langzaam eigenlijk, dat het heel belangrijk is om daarmee bezig te zijn, want we hebben maar 1 aarde en daar moeten we heel zuinig op zijn. Komt dat ook uit je opvoeding, het circulaire idee? Ja, Green Key, daar doen we ook wel heel veel mee. Ook, wat is dat precies? Green Key is het voor de hotels. Dat is een keurmerk. Dat je ook milieubewust zaken doet. Dus ook met producten, waar de schoonmaak mee gedaan wordt. En dat kenmerk, dat hebben wij ook. Dus ja, het is gewoon heel belangrijk om bezig te zijn met what's next eigenlijk. Ja, op een verantwoorde manier de processen in je hotelbedrijf en in je restaurants om dat circulair te krijgen. Ja. Wat bijzonder. Dus daar is je vader en nu je broer is daar ook actief mee. Ja, vooral inderdaad, voor alle bedrijven is dat heel belangrijk om dat toe te passen. Want het is natuurlijk ook wel een groot bedrijf natuurlijk. Dus heel belangrijk. Degene die dat niet doet, die kan misschien wat goedkoper zijn in de markt. Maar uiteindelijk moeten we natuurlijk toch die draai gaan maken. Ja. En dat kwam jou al vertrouwd voor. Ja, en daarom is mijn broer ook gestart om het elektrisch rijden in te voeren. Oké. Dus je hele familie rijdt elektrisch inmiddels? Bijna wel, ja. Schitterend. Ja, dus je zit eigenlijk op alle fronten nog volop in de wedstrijd. En jouw man runt eventjes een horecabedrijf daarnaast. Tenminste nu dan met alle bezonjes die daarbij komen. Maar toch, dus, je hebt een behoorlijk actief gezin dus op die manier. Ja, precies. Ja. Hij heeft inderdaad 2 horecazaken, de Posthoorn en Cliché. Maar het was inderdaad wel fijn, die coronatijd, dat hij er was om te helpen. Vooral in de beginweken was dat heel belangrijk. En dan
merk je toch wel dat je als vrouw, dat het wel heel belangrijk is dat je zo'n goede steun hebt. Ja. Maar goed, voor hem was het natuurlijk ook wel echt vreselijk om zo thuis te zitten. Want hij zei wel altijd van, ik wil huisvader worden. Oh, ja. Maar uiteindelijk heeft hij nu gemerkt van, ja, dat is helemaal niks, dat thuis zitten. Ja. Dus altijd wel bezig geweest weer met nieuwe ideeën, bedenken van concepten, menukaarten, dat soort dingen. Maar het is inderdaad we zijn een heel actief gezin. We zijn altijd bezig. Ja. We zitten nooit stil. We zullen ook nooit stilzitten. Nee, maar intussen oriënteer je ook heel erg op wat er om jullie heen gebeurt. Jij in de designwereld. Ja. Hè? Waar gaat je aandacht nu naar uit? Waar ben je erg door gefascineerd? Als je kijkt naar vormgeving, misschien wel uit de streek hier, of vormgevers die nu op dit moment, ik noem maar eens even Daan Rozengaarde, volg je dan een beetje wat hij doet? Met zijn ontwerpen die met energie te maken hebben en met sustainable processen van licht, fietspaden die zichzelf verlichten op het moment dat jij daar langskomt op je fiets. Ja, dat is echt heel bijzonder, maar dat is meer, zeg maar, denk ik, het industriële ontwerp meer. Ja. Ik ben natuurlijk echt meer van het productdesign, maar dat Studio Drift, dat vind ik wel echt heel bijzonder, omdat zij meer eigenlijk een soort van kunstwerk maken in plaats van een massaproduct. Ja. Dat vind ik toch wel specialer dan dat je een massaproduct ontwerpt. Ja. Dat vind ik toch wel heel bijzonder. Dus jij verzamelt zelf nu ook allerlei designs? Ja? Waar ben je heel blij mee? Met welke aanschaf? De Eames-stoel. De Eames-stoel, oh ja, dat is echt een klassieker dus. Ja, dat is gewoon, dat blijft gewoon, het is zo tijdloos. Het blijft, en het zal tijdloos blijven, het is gewoon eigenlijk een prachtige stoel. Ja. En daar zit je ook graag in. Ja. Kijk je televisie? Tegenwoordig ontdekt onze generatie heel veel Netflix. Maar dus daar gebruik je je televisietoestel voor. Dus je kijkt meer Netflix dan televisie. Ja. En wat spreek je dan heel erg aan? Verschillende series. Dus entertainment eigenlijk. Entertainment, ja. Gewoon even verstand op nul. En, even verstand op nul, vooral met zo'n kleine... je bent zoveel bezig de hele dag, dat je even gewoon verstand op nul... inderdaad, het is gewoon, je hebt zo'n druk leven dat je soms wel even gewoon rust wilt. Of eigenlijk gewoon lekker op tijd naar bed. Want de dag begint alweer vroeg met zo'n kleintje. Ja, maar dan heb je me toch verklapt dat je ook nog eventjes lid bent ongeveer elke 2 weken een avond, zoals vanavond volgens mij, met jouw juniorkamer. Klopt. Dat doe je er nog eventjes bij, van oudsher waarschijnlijk, want daar ben je al een tijdje lid van waarschijnlijk. Dat valt wel mee. Ik ben nog niet zo heel lang lid, maar ik heb eerst in de Rotaract gezeten. Dat is 18 tot 30 jaar. Dat is ook een... serviceclub? Serviceclub, gemengd. Ook veel voor het goede doel. En nu zit ik inderdaad bij de juniorkamer. Landen van Overmazen. Wij zijn de dameskamer van Nederland. De dameskamer, dus alleen maar dames. Alleen maar dames. Juniorkamer. Ja, ook allemaal jonge ondernemende vrouwen. Dus dat is hartstikke leuk, want wij triggeren elkaar ook heel erg en we supporten elkaar ook heel goed. Ja, er is een plaatje van, hier zien we jullie staan. Tenminste, ik neem dat redelijk actueel is. Ja, klopt. Met de eentje, die is geen lid, zo te zien. Dat is de burgemeester van Maastricht, die staat achteraan rechts. En die heeft jullie ontvangen daar, neem ik aan, het stadhuis? Ja, we hadden toen een rondleiding ook door het stadhuis en zij heeft ook een woordje gedaan. Ja, zij is ook echt een powervrouw, dus het was wel heel fantastisch om daarnaar te kijken en te luisteren. En het gemeentehuis was ik zelf ook nog nooit geweest, dus dat was ook... Kreeg je een rondleiding? Ik kreeg een rondleiding van langs alle wandtapijten? Ja, ook heel bijzonder, Dat gemeentehuis is pas heel grondig aangepakt, hè? Dus ze hebben dat helemaal klimatologisch in orde gemaakt en duurzaam gemaakt. Ja. Totaal verlicht. Dus je ziet het ook, iedere avond staat het nu vol in het licht, omdat het met ledlampen gewoon kan. Dus dat moet een mooie rondleiding zijn geweest. Ja, dat was echt wat te zien. Ja. En ook vooral naar haar te luisteren. Dus dat is eigenlijk met de juniorkamer doen wij veel van dat soort dingen. Dus dat is ook heel mooi om bij zo'n groep aan te sluiten. Om te zien wat de anderen doen. Maar ook wij doen veel voor het goede doel. Wij doen ook veel voor ouderen. Dat vinden we ook mooi om te doen. Dus we zijn ook een keer naar het bejaardentehuis gegaan. En daar hebben wij, dat is natuurlijk wel een tijdje geleden, dus 1,5 jaar, 2 jaar geleden,
Hebben daar de vrouwen geëntertained, hebben de nagellakjes voor de vrouwen gedaan. Die hebben we toen helemaal verzorgd. Oké. We hebben kerstkaarten geschreven voor bejaardentehuizen. We hebben tijdens corona zijn we naar Anvida gegaan. Hebben voor het zorgpersoneel hebben we allemaal chocolaatjes uitgedeeld. Dus we doen veel en we doen ook mee met World Cleanup Day. Dat is natuurlijk ook wel heel belangrijk. Ja. Dus dan helpen we mee. Wat moet je dan precies doen? Waar vliegen jullie dan in? We zijn toen zelf langs basisscholen gegaan om zeg maar de jonge leerlingen daar te vertellen wat World Cleanup Day inhoudt. Hoe het werkt met afval scheiden, dat krijgen de jongeren nu toch ook al heel veel mee op school. En dat ze ook een dagje met ons mee konden lopen om al het afval langs de Maas op te ruimen. En dan gaan echt zakken vol worden dan gevuld. Dus, wow, dus veel maatschappelijke goede doelen. Ja, dat zijn mooie activiteiten. En inderdaad, nu net vanavond hadden we nog even vergadering, Lustrum, want we bestaan alweer 30 jaar. Oh, kijk eens aan. Club. Proficiat. Ja. Dus Jeetje. lekker actief. Ja, dat kun je wel zeggen. Ja. Dat moet er maar gewoon bij kunnen. Maar je krijgt het gemanaged op een of andere manier. Dus je hebt, laten we maar zeggen, een strakke agenda met veel flexibiliteit. Ja. Maar als je nou kijkt naar Netflix, welke rol zou je zelf een keer willen spelen in een film? Dat is een goeie. Nou, ik vind vooral, de serie Bridgerton vind ik wel heel bijzonder. Vooral meer met de kostuums die ze daar allemaal dragen. Ja. Dat vind ik echt fantastisch om naar te kijken. Dus je houdt van kostuumfilms eigenlijk? Nou ja, ook. Ik vind het vooral heel mooi om te zien hoe ze die dan maken. En hoe dat dan weer mooi in beeld wordt gebracht uit die tijd. Ja, vind ik wel bijzonder. Heb je Downton Abbey ook een beetje gevolgd of niet aan toegekomen? Nee, die nog niet. Is ook zo'n in feite kostuumverhaal. Ja. Maar met alle intriges die daar weer... dan heb je natuurlijk het personeel in de keuken en de mensen daarboven. Dat zijn twee werelden op zichzelf. Ja. Maar die lopen op alle mogelijke manieren door elkaar heen natuurlijk. Maar zo ben je niet opgegroeid, want dat was toen al lang niet meer aan de orde. Maar toch de gebouwen, die verraden dat wel nog. Hè? Dus als je nou kijkt naar die historie van de kloosters en van de gebouwen waar nu de restaurants en hotels in gevestigd zijn, dan vind je nog veel elementen, denk ik, die historisch zijn. Ja, dat is eigenlijk wel ook de kracht, denk ik, ook wat mijn vader of mijn ouders ook hebben willen uitstralen. Dus eigenlijk het authentieke mooi behouden, maar toch hun eigen look and feel erin te zetten. En vooral bij het Kruisheerhotel dus zo gemaakt dat als het ooit weer een klooster zou worden, zou het eruit kunnen. Ja. Dus dat was wel heel bijzonder. Maar alle oude elementen zijn wel bewaard of uitgelicht. Eigenlijk hebben alle gebouwen wel altijd een mooi verhaal om te vertellen. Ja. Als je nog een studie zou kunnen doen, omdat je toch niks te doen hebt, dan waar denk je dan aan? Wat zou je graag nog willen? Nou, ik zou toch meer dan voor kunstgeschiedenis of toneel gaan. Ja, de toneelacademie heeft me ook wel altijd heel... zou je ook nog wat gedaan hebben? Oké. Ja, maar kunstgeschiedenis ook, daar meer op verder gegaan. Ja, kunstgeschiedenis is natuurlijk een hele rijke wereld, maar daar moet je kennis van nemen en natuurlijk ook de context proberen te begrijpen. Maar toneelacademie is echt actief in een rol stappen. Ja, dat lijkt me ook wel heel interessant. En welke actrice zou de film over Françoise Oostwegel mogen spelen? One day, ooit? Een actrice van nu, waarmee je je verwant voelt, laat ik het zo zeggen. Ja, dat is een goeie. Dries van Houten. Oh, Zij is toch wel echt wel de top, denk ik. Ja, dat. Zij is de top, maar ook bij de hand de dame dus. Ik heb ook wel een eigen wil. Dus, een vrouw van deze tijd, zullen we maar zeggen. Een vrouw van deze tijd, ja. Nou, dat ben je ongetwijfeld ook. Dus ik denk dat je dat wel een beetje hebt laten zien. En je ambities zijn ook behoorlijk. Dus jouw zoon, hoe gaat zijn toekomst eruit zien? Waar hoop je op? Nou ja, ik denk er zal wel iets van een vleugje horeca in zitten met een vader die in de horeca zit en een moeder die dat ook wel heeft meegekregen. Maar ik denk dat het wel een creatieve ondernemer ook wordt.
als hij ondernemer wordt, wordt hij creatief ondernemer. Dat sowieso. Maar misschien heeft hij het wel helemaal niet. Dat kan ook, Of hè? helemaal niet, ja. Ja. Ik bedoel, hij is vrij in wat hij ooit later wil gaan doen. En ik denk dat we hem daar gewoon heel goed in moeten stimuleren in alles wat hij gaat leren. En ja, we zullen hem overal in steunen, net zoals mijn ouders dat hebben gedaan. Ja, en hij heeft natuurlijk ook het genoegen dat hij je ouders, dat hij daar ook nog inspiratie kan vinden. Niet alleen bij zijn eigen ouders, maar ook bij jouw ouders, bij zijn grootvader, grootmoeder. Ja. Want die zijn er ook heel actief mee, neem ik aan. Jazeker, ja. Op vrijdag let of mijn moeder of mijn schoonmoeder op. Kijk. En mijn vader heeft een heel mooi museum in het huis aan de Maas. Dus daar zal hij wel heel veel kunnen leren, denk ik. Nou, kijk eens aan. Ja. Ja, dus ik vind het wel een heel bont verhaal. En ik vind het bijzonder knap hoe je de energie kunt opbrengen om al die dingen tegelijkertijd. Het zijn toch allemaal schoteltjes die je draaiende moet houden. Ja. Van dag tot dag. Dus ik denk dat wij een heel mooi beeld hebben gekregen van wat je doet, waar je voor gaat. En ik stel voor dat wij ons programma voorzichtig gaan afsluiten. En blij zijn met de dingen die je hebt laten zien, want ze zijn inspirerend, vind ik zeker. Daarom zou ik iedereen willen danken voor het kijken. En weer laten inschakelen op volgende week. Dan zit er vast en zeker weer een nieuwe kandidaat, maar die zijn we nog aan het recruteren. En ik wil jou ook heel erg bedanken voor deze leuke avond. Ja, hartstikke leuk. En hoop spoedig weer van alles van je te kunnen zien. We gaan je in ieder geval volgen met Radio Perolas. Dus ik wil iedereen danken voor het kijken. En tot de volgende keer. Dankjewel.